iedereen hier vaart. Dus huid hier vaart, dus paken hier vaart, en mijn omkes hier vaart. Dus dan heb je op het vaartbloed. Ja? En dat heb ik. Vaartbloed? Ja, vaartbloed, blauw bloed. Dat is de kleur van de auto, ik tenminste van sommigen. Ja, ik heb vaartbloed, zeg ik wel eens. En dat is nog een keer zo, dat bloed ik zo. Tenminste, zo ben ik. Het bloed vaart. Ja, van ik me herinner ik zie ik altijd mooi in die auto. En dan ging ik maar eens huid mooi. En toen ik een Iris 8, 9 weer, dan mocht ik sturen. Nou, en nog een beetje ouder en toen kon ik schakelen. Dus zeg maar dat ik hier uiteindelijk het rijden niet leerde. En later moest ik een rijbewijs hebben. Je huid hier hetzelfde? Hier precies hetzelfde. Hier is een auto, die weer de maakrijder mooi hier in deze buurt. En die reed naar Tjom, naar de maakfabriek in Tjom. Dus daar ben ik ettelijke keren maar heen geweest. Wat ik niet zie hier toen ik die auto naar de sloop kwam. Nou ja, en ik 30 jaar later of 24 jaar later toen heb ik best een auto opzocht. Dus toen heb je hem weer nabouwd? Ik heb hem gewoon helemaal weer nabouwd, ja. Het is een brandweerauto en ik ben gewoon keel. Ik houd alleen naar voren en naar achteren als oer. En toen ben ik weer opnieuw begonnen met een motor, een orencabine, een orenbak en vijf matchen, maar zeker weten wat het nou is. Nou, hier hebben we weer wat oud. Zo, hier roer alles is oud altijd, zeg ik. En zo heb ik hier nou een oude kamer die ik weer inricht. Daar zat er vroeger ooit weer, denk ik. Mooi een kolenkachel en een oud kastje. Zo prutsen we weer wat om. Het klokje heb ik van een collega van mij gekregen, want die mocht dat thuis net meer in huis hebben. Mocht hij het net in huis, hè? Nee, die had een vrouw. En ja, dan wordt er soms wel eens wat oorregelen. Ah. En ik kon net een vrouw te vragen. Hè? Ik zei, ik hing je dat gewoon in huis dat ik dat wil. En dan kon je wel eens in en die zei van, wat een vreselijke klok. Dan zei ik, dat is best. Maar daar ging het er en daar bleef er heen. Dat is het voordeel. Ja. En waarom altijd dat oude woord? Ja, dat weet ik niet. Dat is nog een keer zo. Alles in het werk is modern en alles wordt geregistreerd. Het is nou gewoon saai om in een nieuwe vrachtauto rijden en je loekt de hut op. Dan zou je denken dat je de hut accelereren. En ik bedoel een auto met rijden, maar die hoeft net zo mee te praten. En dat is mijn oorremming krijgen. Ik ga de voorremming dan in de noodstappen geactiveerd. Nou, daar heb ik helemaal geen belang bij, dat bepaal ik. Als de auto's zien beginnen te praten, dan je het net joer. Dus vandaar dat oude spul. Dat vind ik mooi. Honden dan wat bij? Honden erbij, ja, dat is ook weer een verschil. Ik heb vroeger een vrouw gehad. En hoe later als je thuis komt, hoe lelijker dat ze worden. En maar de hoen is zo, hoe later ik thuis kom, hoe blijer dat er is. Dus dat is wel weer een verschil, hè. Daarom heb ik nou een hoen. Ideaal is dat, dat is voor jongen, dat beest is altijd blij. Als de Facebook komt, is er enthousiast. Als ik thuis kom, is er enthousiast. Dus dat is daarom. Dan heb je het al wat als je thuis komt, hè. Ja. Auto's zijn wel mooi, maar het leeft niet. Nou, dat is maar een hoen zo. Zo, nou is het klaar. Stand. Witte strepen in de lucht, niet de ogen half dicht, elke wolk was een gezicht. Zo beslagen hol ik naar even en naar bed. Dan weer op en het sloop en de hemel was verrooid. Wat mooi wel doelelijk wezen dat wij hier te krijgen haar mooie film van. Van Rauwenhuizen. Onze Limburgse favoriete band. En hoe komt er Fries uit bij een band uit Limburg? Ja, dat wordt me wel eens vaker vragen. Nou ja, in de tijd, begin 90, je krijgt het nummer Bestel maar weer door. Bestel maar, bestel maar, bestel maar. Je weet dat ik het niet kan laten. Nog even en dan begin ik. En doe hier Rauwenhuizen heel ouderwetse spelen in doen. En daar ging mijn zoon hier erbij. Hij zei, die maar hem nog een keer zien, dat is zo mooi. Nou, ik zei, dan maar we daar nog eens een grap van haar. Toen kwamen ze later weer in oud op de dag van het accordeon, hier dat leuk. En nou doe ik voor het verkocht. We gaan allemaal. Oh, oh. Nou, deze foto die heb ik zelf maken. In de tijd in Fransje weer dat zo goed dat ik weet in de sporthal. De trainer Rauwenhuizen ook op. Toen waren we nog net zo goed bevriend als we nu binnen. Maar dat vond ik al een prachtige foto. Die had ik dus ik vergroot gelitten en in een lijst zet. Rauwenhuizen had hem zelf gekregen en die vond hem echt mooi. In het begin werd wel 20 concerten per jaar.
Het wordt nou staren gewoon wat minder, maar ja, ze komen hier eigenlijk wat minder in de buurten te spelen. En nou ja, ik was zelf ook wat ouder verzeld. Lang liggen in het gras, gerookt en asfalt en de zwaai, als het pas geregend had. Rauwenheide had een periode zijn eigen bierhoorn. Dat was bij een bekende brouwerij in Gropen waar dat maken. En nou, dit zijn de wasjes. Ik had er zelf nog een paar flesjes van. En daar hier elk bandlid hier zijn eigen etiketje op staan. Smaakt het wat? Het weer heerlijk. Ik ga zelf bij de presentatie van het bier geweest en daar ben ik graag bij gekomen, mag ik zeggen. Wie bestel maar. Het krijg wel mij in de hand terug, dat weer nog beter. Ik vind ze gewoon blijven. Je hebt een hele artiesten die, nou ja, die gewoon wat boeten te scoren rennen, maar daar hadden bij Rauwenheide totaal geen last van. Ze blijven heel gewoon. Waar ze maar eenkomst, kun je altijd met hen praten. Ze willen altijd even met die praten. En nou ja, in de loop van de tijd hebben wij wel een aardige boom en opboom vanzelf. Dat, nou ja, wij kennen qua persoonlijk redelijk. Als het pas geregend had. Had het maar met die ding druk, grote regen in mijn